Voor dit jaar is het 5 ton, dus een 500.000. En voor volgend jaar wordt rekening gehouden met 600.000 euro. Dus geld is geen belemmering om deel te nemen aan de regeling. De regeling zoals die nu is, is vooral gericht op schapen en geiten. We weten dat er ook een vraagstuk kan zijn rondom bijvoorbeeld ponies. Maar dit is iets wat we met elkaar weer moeten leren. Hè? Want 150 jaar was er geen wolf in Nederland, laat staan in Gelderland. Dus ja, dit zal nog wel in beweging blijven. Daarom hebben we ook een Gelderse wolvencommissie. Daar komen deze regelingen ook uit voort. Want dat is een van de dingen die zij geadviseerd hadden.